was jij aan het spelen? Kijk nou eens, lieve vrienden, wat ik hier tegenkom. En dat zonder omheining. Aan de andere kant. De jonkies zijn niet jong meer, maar zijn ook al volwassen. Ik ben weer eens een keertje retour. Ik heb gisteren helaas niet gevlogd, nee. Ik heb een beetje een droge hoest. Ik ben niet eens verkouden, niks. Althans, nog niet. En dat hoop ik, dat het mag wegblijven ook. Kriebel op mijn keel, dat is het. Maar ja, ik kan de pret niet drukken, nee. Maar kun je niks hoor. Het is gewoon, het kriebelt. Maar oké, weer een hartelijk welkom bij een gloednieuwe vlog voor Corinne en de Beestenboel. Het is vandaag dinsdag 29 september 13:26. Gisteren had ik niet gevlogd. Te druk gehad. Alle filmpjes van 14 dagen lang in mappen weten te doen. En zo druk ermee. Nog telefoontjes gehad. Ja, en dan vergeet je weer andere dingen. Maar nou heb ik van Karen gisteren een foto gehad. Althans, twee. En dat is bij de Action. En daar ga ik ook hopelijk vandaag heen. Maar zover ik weet, krijg ik ook vanmiddag bezoek van Sandra, als ze nog mag komen van haar baas. Want ja, alles is weer, dit mag niet, dat mag niet, zus mag niet. Zo mocht je 6 mensen per gezin ontvangen, nou maar weer 3 geloof ik. Nou ja, ik ben geen gezin, ik ben maar alleen, dus ik mag toch, dan dacht ik meer, hè. Ik weet niet hoor. Maar ja, doet er niet toe. Was jij aan het spelen? Lekker ding. Oh, boefje. Oh, god, oh, god, oh, god. Dat is een lekker ding. Dan, ik heb nog wel mijn armen ervan, dan net boven. Oh, ik ben dus nou net beneden, althans voor de derde, vierde keer. Ik ben al vanochtend ook beneden geweest, kan of naar buiten gedaan, rijken naar buiten gedaan, toen weer naar boven en een hoop lawaai buiten, een hoop herrie, nou jeetje, een hoofdpijn erdoor. Zootje herrie ervan, oh jeetje, ik weet niet wat ze aan het doen waren allemaal, maar echt, het was werkzaamheden en nou, getril en een hoop. Maar je zag ook niks. Waar het was, ik weet het niet. Ja, daarnet was het zo'n puttenzuiger. Nou, die kan ook lekker lawaai maken. Maar in ieder geval, ik ben met haar aan het spelen geweest. Met die kapotte handdoek van haar. En aan het verstoppen, dan moest zij weer zoeken en... Nou, schitterend hoe ze dat allemaal ging doen. Ik ben er ook aan het leren van zoeken. Doekie zoeken. Nou ja, niet alleen nog doekie, maar ook andere dingen zoeken. Dus ja. Ja, je hebt daar twee kussens op je bed. Dus weer onder de ene kussen, dan weer onder de andere kussen, dan weer onder het dekbed, dan weer op de grond. Ja, laat haar maar zoeken, weet je. Echt leuk. Hè, en een goed hartje ook nog. Hè? Nou, dat weer. Maar oké, lieve vrienden, het is hier ook prachtig mooi weer. Ja, het zonnetje schijnt. Het is wel wat bewolkt, maar er zit blauw tussen. Hé, dag Ewin.
Dag Ewin. Je maakt er een zwijnenstal van. Hè? Allemaal witte korreltjes. Komt allemaal van Ewin af. Die vertoeft hierop, daar staat het eten. En ze vertoeft op de wc en ze vertoeft in de wastafel van de wc. Ja, kennen jullie dat? Ik heb dat net ook allemaal schoongemaakt. Jeetje, het zag er niet uit. Nou, dat komt straks wel. Maar oké, ik ga lekker eerst met Rijka eruit. En dan hebben we dat maar weer gedaan. Ja, toch? Ja. Ja, en dan wil ik ook nog naar de action toe. Maar ik moet even dan wachten op Sandra Urban. En dan ga ik even daar kijken of ze het hier ook hebben, ja of de nee. Maar dat zien we dan wel weer. Hola, die. Ja, ja. Die zit water te drinken. Nou, en voor vanavond heb ik eten klaar. Moet ik er nog weer visje bakken. Ik had gisteren ook visje. Ik had zoete aardappeltjes met tuinboontjes. Met mozzarella kaas er doorheen. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. En ik had lekkerbekjes, een bak met lekkerbekjes gekocht in de aanbieding. Normaal betaal jij groene schil, dan was er maar drie nog wat. Ik denk kipintjes, winter, hopla. En heb ik er gisteren twee gebakken. Vanavond dus weer, hoeveel ik er dan nog heb, ik geloof een stuk of drie. Nou, vanavond weer twee en dan heb ik er desnoods morgen eentje brood. Ik morgenavond brood, ja. Met een lekker gebakken visje erop. Toch? Ja, is lekker. Hé, Rijka? Ja. Maar oké, ik zou zeggen geniet ze en we spreken elkaar gewoon later weer. Zie je het hier alweer over? Gewoon een kriebel in de keel en we gaan weer lachend heen. Ja, toch? Dus ik zeg, lieve vrienden, we spreken elkaar later. Doei! Zo, lieve vrienden, eindelijk kan ik snel maken dat ik bij de action kom. Want ik wil toch even kijken, ja, voordat het sluit. Sandra is geweest, dus daar hoef ik niet meer op te wachten. Nee, de kopjes kunnen daar naartoe. Ze zet ook de stoel niet op zijn plek, hè. Die laten gewoon zo staan zoals ze eraf gaat. Hoppa. Dus ja, ik ga snel dus naar de action. Wat rijdt er thuis? Dus komt er een inbreker, die geeft ze wat bij de lurven, want ze moet niks voor vreemden hebben. Nee, echt niet. Gelukkig niet. Laat die maar lekker bij de deur blijven. Ik hoef geen vreemden. Enkel die ik wil. Ja toch? Maar oké, ik ga ervan door. Dat ik zie jullie strakjes wel weer hoor. En dan neem ik, dan laat ik, als ik het al koop, laat ik het jullie natuurlijk zien. Dus ik zeg, tot straks. En ik hoop dat ik het kan kopen. Want ja, als het er niet is, ja, dan kan ik het ook niet kopen. Iedere action winkel is weer anders qua indeling en qua spullen. Ze hebben het in Den Haag, waarom hoeven ze het hier niet te hebben? Dus, maar het komt goed. Ik zou zeggen, hou vol goede moed en tot straks. Doei! Kijk nou eens, lieve vrienden, wat ik hier tegenkom. En dat zonder omheining. Aan de andere kant. De jonkies zijn niet jong meer, maar zijn ook al volwassen. Hoe mooi is dit, hè? Zo dichtbij. Wat is dit prachtig. Kijk, doe jullie niks, lieverd. Nee hoor, echt niet. Het is hier giga druk, ik moet erop denken. Maar dit is zo bijzonder. Zo bijzonder mooi dat ik er zo dichtbij ben. We gaan er langs. Hoe bijzonder. Ik heb nog niet eens die mijn vlogcamera mee. Dit doe ik met mijn goede mobiel. Maar ik vind het zo geweldig. Ja, en ik ben niet gevraagd bij de action of dat nog. Ja, ze hebben het hier niet. Dus we gaan vrolijk verder met de oude mobiel. En dit zet ik zo meteen gewoon al even op mijn computer neer. Met de dag van vandaag erbij, even in een map. Maar ik vind dit zo bijzonder, zo dichtbij.
Normaal zijn ze achter een hek. En nou zonder. Normaal zitten ze daar. En er stond er gaas omheen. En nu leggen ze hier. Dat is zo geweldig. Hoe mooi, hè? Super. Prachtig.